lees u de dagwoorden voor uit Nehemia 9, vers 6. Heer, u geeft aan alles het leven, voor u buigen de hemelse machten. Heer, u geeft aan alles het leven, voor u buigen de hemelse machten. En het leerwoord uit Romeinen 11, vers 36. Uit hem en door hem en tot hem zijn alle dingen. Hem zij de heerlijkheid, tot in eeuwigheid. Uit hem en door hem en tot hem zijn alle dingen. Hem zij de heerlijkheid, tot in eeuwigheid. Wonderbare Heer en Heiland, Almachtige Vader, U die de Heer der Heren, de Koning der Koningen bent, wij danken U, wij loven en prijzen U, omdat U leven geeft aan alles, Vader. Dank U, dat wij mogen lezen dat de hemelse machten ook voor U buigen. Dank U, Heer, mogen wij ook buigen voor Uw troon van genade. Voor U, van wie en tot wie en door wie alle dingen zijn. Dank U, Vader, dat die heerlijkheid die wij ontvangen van U is. Mag een ieder weten, o Vader, dat alle dingen van U zijn. Niets en dan ook niets op aarde behoort ons toe. Ook wij behoren U toe. Wat een genade, Heer. Neemt U ons aan, o Vader. Gaat U met ons mee. Laat ons omringd worden door Uw licht, door Uw heiligheid. Mogen we wandelen in Uw genade. In Uw koninkrijk willen we wandelen met U, o Heer. We mogen weten dat wij geborgen zijn in Uw machtige handen. We mogen dat verkondigen aan allen, wat het ook is dat ze meemaken, dat ze moeten mogen weten, hou vol. De Heer is met je en zijn liefde omringt je. Geef je over aan hem. Laat zijn licht jou omstralen. Dank u, Heer, dat u ons die genade en die kracht schenkt. Dit bidden en smeken wij u uit genade om uw Zoon Jezus wil. Amen, ja, amen. Nu zijn.